en wie weet gaan we samen een powerpauze doen van 15 minuutjes. De komende 15 minuten gaan we allemaal lichte oefeningen doen. De vorige was echt puur alleen maar stretches en nu gaan we lichte oefeningen doen om het lichaam eventjes een boost te geven, energie te geven. Je gaat er niet van zweten, gewoon wat laagdrempelige oefeningen lekker om tussendoor te doen. Oké. Om te beginnen gaan we eventjes gewoon stappen. Heel erg licht die knietjes omhoog halen. Je armen kun je gewoon langs je lichaam laten. Sommige mensen vinden het fijn om een 90 graden de armen te doen. Gewoon licht die knieën om en omhoog trekken. Oké, zo meteen gaan we eerst een stapje naar voren, dan twee stapjes naar achteren en dan weer twee stapjes naar voren. Waardoor we dus naar voren, midden, achter, midden, voren, dat principe gaan creëren. Oké, dan gaan we naar voren, midden, achter, midden, voren, midden, achter, midden en door. Nu gaan we gewoon recht naar voren en recht naar achteren. Eventueel de armen mee gebruiken. Oké, de volgende. We gaan weer ietsjes uitdagender maken. We beginnen zo meteen in het midden smal. En dan wijder, wijder, smaller, smaller. Wijder, wijder, smaller, smaller. We gaan zo een X maken. Achter, achter, midden, midden. Voren, voren. En als breder, smaller, breder, smaller, breder, smaller. We gaan nog één keertje iets groter maken en dat is dat we ook de armen erbij gebruiken. Op het moment dat we naar voren toe gaan, doen we de armen omhoog. In het midden doen we ze weer terug naar het midden. En als we naar achteren gaan, dan gaan ze ook naar achteren omlaag. Hoe ziet dat uit? Dus midden, voren, midden, achter. Midden, voren, midden, achter. Dus je maakt met je voeten een X en je handen die volgen die benen. Schud even die benen los. Schouder rond naar achteren. Goed. Pak nu een stoel erbij of in ieder geval iets wat je vast kunt pakken. Het makkelijkste is deze boven ongeveer van de leuning. Wat we gaan doen is zijwaarts het been heffen. Doen we 10 keer aan de ene kant, 10 keer aan de andere kant, 2 keer. En vervolgens gaan we 10 keer naar achteren toe. En dan ook met andere been. Ook die doen we 10 keer 2 rondjes. Maar we beginnen met rechts naar de zijkant. Pak je vast. 3, 2, 1. En starten. Dus omhoog en omlaag. 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, probeer je voet van de grond af te houden. En 10, we gaan wisselen, andere kant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hou dat been gestrekt. 8, 9 en 10, weer de andere kant. Eerst goed staan en starten. 1. 2, 3, 4, 5, 6, voet raakt niet de grond, 8, 9 en 10. We
gaan wisselen. Andere kant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kom op. 8, 9 en 10. Goed, nu gaan we naar achteren met die benen gestrekt. We beginnen met rechts in 3, 2, 1 en stap dus naar achter en terug. 2, goed je navel in. 4, 5, 6, 7, 8, 9 en 10 en wissel. 1, 2, 3, probeer je heup zo recht als mogelijk te houden. 5, 6, 7, 8, 9 en 10. En wissel. Eerst goed staan en starten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en 10. Wissel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en 10. Oké, de volgende is best wel een pittige voor de meeste mensen. We gaan namelijk dips doen. Je begint op het puntje van je stoel en je pakt je zitvlak, die pak je vast. Mensen wat echt al heel erg lekker sportief zijn, of al vaker hun armen trainen, die mogen starten met de benen gestrekt naar voren toe. Doe je niet vaak dips, dan zet die benen dicht bij je. En hoe dieper je staat, hoe uitdagender het is. Wat zijn dips? Eerst naar voren. Laat je langzaam naar beneden zakken en omhoog. Op het moment dat je je benen strekt, dan moet je echt puur met je armen duwen. En hier kunnen je benen nog een beetje bij helpen. We doen 2 rondjes van 5 herhalingen. Dus ga klaar zitten. In 3, 2, 1 en starten. Zakken en op. Zakken en op. 3, 4, nog 1. En 5. Ga eventjes zitten. Rol eventjes de schouders naar achteren. Schud los. Gaan we nog 1 keertje. Pak je zitvlak vast. Binnen er vanaf. En we gaan starten. 1. 2. 3. 4. En 5. Gaan we weer zitten. Oké, we gaan ietsjes naar achteren toe. Ongeveer halverwege het zitvlak. Nu, je kunt eventueel ook het zitvlak vasthouden. Dat is wat makkelijker. Anders je handen gewoon voor overkruis of zo. Of gewoon voor je. We gaan één voor één zo hoog mogelijk de knieën omhoog trekken. In totaal 10. Dan even rust. En dan nog een keertje. In 3, 2, 1. En starten. Omhoog trekken. En wisselen. Zo ver als mogelijk omhoog. 4, 5, 6. Eventueel de zitvlak vastpakken. 8, 9 en 10. Even rust. Doe het zo meteen nog een keertje. In 3, 2, 1. En start zo als mogelijk. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en 10. Oké, we gaan ietsjes mee naar voren. Voeten heel erg goed op de grond stevig. We maken van onze handen maken we vuisten. En we strekken helemaal en vervolgens weer terug naar onze schouders. In totaal 10 keer. 2 rondjes. Navel goed in. Borst op. Oké. En starten. 1.
Kom weer in de fold. 4, 5, recht omhoog. 6, 7, 8, 9 en 10. Eventjes rust, eventjes laten zakken. Doen we zo meteen nog een keer. In 3, 2, 1 en staak eens hoe meer je knijpt, hoe meer je het voelt. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en 10. Oké, kom even staan, rol je schouders naar achteren. Goed, dan gaan we eerst beginnen met deze kant van de stoel en zo meteen draaien we ook nog een keertje om. We maken met gestrekt been cirkels over de stoel heen. 5 keer rechts, 5 keer links en dan draaien we de stoel om en gaan we proberen over de leuning heen te gaan. Oké, in 3, 2, 1 en zacht. Dus met gestrekt been eroverheen. Nog een keer, 2, 3, 4. En 5. Andere been. 1, 2, 3, 4 en 5. Als dit nog moeilijk was, dan blijf je hier. Anders draai je de stoel om en probeer je over de rugleuning heen te gaan. 1, 3, 2, 1 en starten. Met gestrekt been eroverheen. Navelen. 2, 3. 4, 5 en. Oh, dat was hem al, sorry. Wisselen. 1, ik was zo enthousiast. 2, 3, 4 en 5. Oké, deze zet we even aan de kant. We zetten nu met rechts een grote stap naar voren toe. Achterste akkoord van de grond af. Gaan we een kleine beweging maken. Omlaag en op. Omlaag en op. Handen eventueel op de heupen. 4, 5, tot de 10. 7, 8, 9, 10. Wissel van been. Andere been naar achteren toe. Hak komt van de grond af. 10 stuks. 1. Kleine dipjes naar beneden. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. En 10. Oké. We eindigen met die hasselhoek een beetje omhoog te halen. We gaan stappend naar de zijkant. Armen dan de lucht in. In totaal doen we dit 10 keer. Oké, we beginnen met rechts. 3, 2, 1 en starten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 en 10. Oké, ik schud even alles los. En dan eindigen we met twee diepe ademhalingen. We beginnen beneden. Adem in, maak je lang. Helemaal uitrekken op die tenen. Beetje naar achteren en los. Nog een keertje in. Helemaal uitrekken op die tenen. En los. Zo. Heel goed gedaan. Hopelijk vond je het wel leuk met deze lichte oefeningen. De vorige kwartier hiervoor, dus ook de video hiervoor, dat waren echte stretches. Dit zijn liefde oefeningen. Op de donderdag gaat het er altijd zo uit dat de eerste powerpauze altijd dynamische stretches zijn. En de tweede altijd met lichte oefeningen. Je kunt hem ook altijd terugkijken. Je kunt iedere dag doen als je wilt dit om lekker je dag te doorbreken. Het geeft je meer energie. Hopelijk voelt je lichaam je ook een stuk fitter. En vertel het zoveel mogelijk collega's. En zie ik je de volgende keer weer. Tot de volgende. Doei doei!